Hi, ik ben Linda Bisschop en ik wil het met je hebben over dankbaarheid. Het is heel belangrijk om dankbaarheid te tonen en dankbaar te zijn voor alles wat er is. Eigenlijk alle kleine momenten van dingen die we meemaken of dingen die we al hebben, weet je. Om daar echt ontzettend dankbaar voor te zijn als het ook het dankbaar zijn waard is. Omdat dat ervoor zorgt dat jouw energie die je uitstraalt, dat die constant in een hoge vibe is. Dat je constant een gevoel van geluk ervaart. En zoals je misschien in een eerdere video al gezien hebt, creëren jouw gedachten jouw realiteit. Dus alles wat jij denkt, creëert onbewust of bewust, hè, maakt niet uit, het gebeurt gewoon, creëert wat er in de toekomst gaat gebeuren. Dus als jij dankbaarheid toont, dan zit je in een hele hoge emotionele vibratie, waardoor je ook dingen aan kunt trekken die ook positief zijn en waar je ook dankbaar voor kan zijn. Als je denkt van, nou, die auto die ik nu heb, wat een klote ding, hij gaat constant kapot en ik kan er helemaal niks mee, weet je, dan ga je nog meer van zulke soort situaties aantrekken. Het is beter om je gedachten dan om te draaien richting, ik ben blij dat ik een auto heb en dat ik van A naar B kom. En binnenkort ga ik er eentje nemen die nog minder kapot gaat en waar ik nog meer plezier van heb. Weet je, dat is een hele andere manier om de dingen te benaderen. Normaal gesproken lopen we over van de dingen die we moeten doen. We moeten dingen op het werk doen, we moeten thuis dingen doen, we moeten nog boodschappen doen, koken, sport. En we worden heel veel geleefd. En er gebeurt ontzettend veel om ons heen, maar doordat we zo aan het racen zijn, zijn we eigenlijk niet echt in staat om daarvan te genieten. En om te kijken, van waar kunnen we, of ja, niet kijken, maar waar kunnen we dankbaarheid voor tonen. Want er is altijd wel iets in de nabije toekomst wat we moeten, waar we rekening mee moeten houden en waar onze aandacht naar uitgaat. Maar je zal zien dat wanneer je dankbaarheid toont voor eigenlijk alles wat mogelijk is, dat je dichter bij jezelf komt te staan. En dat je meer geniet van het leven in het nu. Want dit nu is het enige moment wat telt. Want, hè, dat nu, het moment dat ik deze video opneem, krijg ik nooit meer terug. Dit wordt vanaf over 5 minuten een herinnering en waar ik alleen maar op terug kan kijken. Dus het nu, om nu dankbaar te zijn voor dingen die er nu zijn, is gewoon ontzettend belangrijk. En je geluksgevoel kan je ook vergroten door het tonen van dankbaarheid. Want je hoeft niet alleen maar dankbaar te zijn wanneer je iets krijgt van iemand. Zoals een cadeautje of een onverwachte kopje thee wat op je bureau gezet wordt. Maar je kunt ook voor andere momenten dankbaar zijn. Ja, wanneer ik op Amsterdam Centraal loop en ik ga met de roltrap naar beneden. En er staat daar een man met een klein kind in zijn armen die hem vasthoudt. En die kijkt mij aan over de schouder en die tovert een glimlach op zijn gezicht, dan kan ik daar ontzettend dankbaar voor zijn. En als ik over straat loop en de zon breekt door de wolken, dan komt er ook een lach op mijn gezicht. Dan ben ik ook dankbaar. Het zijn hele kleine momentjes, maar het maakt me wel heel bewust van het nu. En ook dat er gewoon zoveel mooie dingen zijn om ons heen die gebeuren. En probeer elke dag voor jezelf een paar minuutjes te vinden waarop je nadenkt over wat er die dag of die week gebeurd is. Of dingen die je nog in je agenda hebt staan waar je dankbaar voor kan zijn omdat je er ontzettend naar uitkijkt en er heel veel zin in hebt. En probeer ook gewoon even te genieten van die dingen. Ja, het kan gewoon echt een klein ding zijn als de wind die door de bomen waait of een lekker kopje thee of als je thuis komt uit je werk en je mag even op de bank zitten, helemaal niks doen voordat je verder gaat met eten koken en alle dingen die nog moeten gebeuren. Wees er gewoon even blij voor. Wees blij en dankbaar voor het moment waarin je zit. Want het goede gevoel wat je daarbij krijgt, dat zorgt er gewoon voor dat jouw energiefrequentie verhoogd wordt. En dat je in een veel positievere flow terechtkomt. Ik heb daar ook trouwens onderzoeksresultaten van opgezocht en die staan in de blog op mijn website. Dus als je het interessant vindt om daar ook de wetenschappelijke dingen achter te lezen, kun je die altijd even opzoeken via mijn website. Het is gewoon een blog die gaat over dankbaarheid. Als je dat opzoekt in de zoekbalk, dan kom je er vanzelf. Wat gebeurt er als je dankbaarheid toont? Hè? Want wanneer je bijvoorbeeld 5 minuten stil hebt gestaan bij de kleine dingen waar je blij van wordt en waar je dankbaar van wordt, dan zul je zien dat je daarna vanuit een veel positievere emotie reageert. Dus dat je dingen meer met een roze bril bekijkt als dat er een onweersbui boven je hoofd hangt. En door
Doordat je in die fijnere energie zit, zul je ook dingen makkelijker kunnen doen en makkelijker kunnen benaderen die je anders misschien lastiger vindt. Dus je zult zien dat je veel meer in de flow terechtkomt. Ik ben hier al best wel lang heel bewust mee bezig. En vroeger begon ik nog best wel eens te vloeken om dingen die niet lukten of die niet goed gingen. En laatst zat ik opeens in de auto en ik keek naar mijn batterij van mijn telefoon. Ik was een zelfontwikkelingsboek aan het luisteren. En ik zag dat mijn batterij nog maar 4% was. En het eerste wat ik dacht was, oh, dat is fijn. Ik heb nog 4% batterij en dan red ik het precies totdat ik thuis kom. En daarna moest ik echt keihard lachen om mezelf. Want deze positieve mindset, die kwam doordat ik telkens dankbaarheid toon voor de dingen die er wel zijn. In plaats van dat ik me focus op de dingen die er niet zijn. En want vroeger zou ik gedacht hebben, shit, nog maar 4% batterij. Ik moet nu stoppen met naar dat boek luisteren, want straks heb ik dat nog nodig. Straks heb ik die 4% nodig om te bellen, gebeurt er wat, weet ik het. Maar nee, dat had ik nog niet. Ik was gewoon nu echt super blij en dankbaar dat ik het zou redden totdat ik thuis kwam. Dus dat was voor mij echt een moment waarop ik dacht van, wauw, oké, ik heb dit nu onder controle. Het gaat nu automatisch. Het is voor mij gewoon een gewoonte geworden. Weet je, en probeer voor jou ook om dankbaarheid in jouw vaste routine en je vaste gewoontes op te nemen. Want je wordt er gewoon echt een veel gelukkiger mens van. En ik heb voor jou ook een tip om een meditatie te luisteren. Als je dat fijn vindt, kun je even googlen op Tony Robbins. Die heeft een meditation van 5 minuten. Die staat ook op YouTube. En daar, die helpt jou gewoon om jouw start te maken met meer dankbaarheid tonen. En ook dankbaarder zijn voor alles wat je al hebt. In plaats van alleen dankbaarheid tonen wanneer er iets gebeurt zoals dat je iets krijgt. Als je het interessant vindt, zoek die even op van Tony Robbins, 5 minuten gratitude meditation.